over dat album gesproken. Wanneer gaat het uitkomen ongeveer? De bedoeling daarvan is omdat ik met een mooi programma op de KRO kom. Dat zal plaatsvinden op 10 oktober aanstaande. Dus ruim 6 weken van tevoren zal het album in de schappen liggen. Dus dat sluit dan mooi aan bij wat ik ga doen op tv. En daar kan ik nog niet zo gek veel over zeggen, maar het is een uurtje lachen. Ik word dus gevolgd. Nou, dat is op zich al heel apart. Daarnaast zal ik veelzijdig aan het woord zijn. En om nou niet gelijk alles te verklappen. Ja, de mensen moeten maar gewoon kijken op 10 oktober, s'avonds om 8:30. Hoe heb je dat zelf ervaren? Als een hel. Als een hel. Nee, juist omdat vanwege het feit dat ze dus met mij en met de camera op pad zijn gegaan. Stonden bijvoorbeeld zondagmorgen bij mij om 7:30 binnen. Ja, dat is potverdorie toch wel eventjes wennen. Laat staan dat ze een real life soap van je gaan maken. Daar moet je wel helemaal klaar voor zijn. Nou, daar moet ik niet aan denken. En daar moet ik ook vooral niet te veel doen. Maar dit was bijzonder. Omdat ze me echt buiten zingen om achter de schermen ook hebben gefilmd. Ja, en dan gebeuren natuurlijk dingetjes dat je zegt van ja, gewoon dat de jonge artiest is geworden. Smaakt dit naar meer? Ja, ik weet waar je op doelt. Dit smaakt zeker naar meer, ja. Ja, ik heb dat 100 Clip Festival natuurlijk gedaan. Maar dat was vrij beperkt, want dan moest ik me altijd aan de afspraak houden. Dus dan mocht ik maar 30 seconden praten of zo, of een klein zinnetje tussendoor vertellen. En nu kan ik hoofdstuk 1 tot en met puntje er zo uit ratelen. En dat is een opluchting en leuk om te doen. Ik heb altijd wel iets te melden.